van die voetverbinding. Ik zal hem laten gissen. En dan loslaten. Nee, enig. Alsjeblieft. En van haar vuurtjie. Ja. En ek doen voor die kant. Oké. My foto's van die kant voor die kansel. Ja. Daar vuurtjie. En die... Hij 3 is zo. Asseblief. Aan de engel zetten. Weet ik anders. Ja, gelukkig. Dankie, chef. Daar maar niet doen. Ja, jij bent oppassen dat je niet daar dan Weet staat. ik niet, ja, dan weet ik het vast niet. Eens. Zo hier is. Hoi man. Ik kon nog voor een keer weer. Alleen hier. Zijn voeten is op je elkaar gezet, zo. Kijk, zo, dat. Ik doe het vast elkaar. Zijn benen zijn elkaar vastgespijkerd, zo. Aan elkaar zo vastgespijkerd en toen ik rechts. De lieve drinkje bij zit veel. Nee. Het één spijker gebruiken, zit goed aan elkaar. Een maand. Zo lekker slapen. Ja? In maandag was het zo goed. Lekker slapen. Ja, nee, kijk. Mijn man zei maar voor mij. Nou maandag.